know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa, Bayokoromuwe Wato, and the young one, the Ingrid, the Helga, the Alamala, we Cardiff ko Archie, the Prespartori, Fanyunsu Serna Sepsa. So buso me baro di not go commit Zuid-Oost go commit West Wins, pay def mama Sernang. Prespartori de want zo'n sman, never stumble upon the sanda, wabif borok ap chimoniko, want ja want tu, zogenaamde sabimang, die ewaleerdes man want tarsani, so buso de suku elembo nyoin okorobarafu, fu boroka regeren disi. En dat normaap sa, ma wan odoma bif jide mek de sabi. Tak sapakara taki, teji korobia tak jompo ini choro watara. Grite kong, dan mis donja so, anga masara wikash. Berasa lebih wang me baru wang grand tangi tak udina programma jaso tide nga masra gambo baka maar me bar ala de diaspora gemeenschap natuurlijk van jaso vanuit dat plek Jawa Swede of na Mante of Bakana of na net yoluka programma maar ook to de Sranamang en totaal 1 miljoen Sranamang me baru wang Swede fuluka programma morofara tide bida nga masra gambo baka na programma maar tori deftaki. Inderdaad, Tori deftaki, dus dat we gewoon met dat strati, mi go in een supermarket. Dan mi mitanga wan dame. Dat die mitanga dame. Dat dame kotwa odo. Mana mi adame taki, want adame sapsuma na mi, dat dame kotwa odo tak. Bayam jere watjes was $750. Ja. Van regering. Baya, mine briba tori, precies sa dame tegen me. Mi tega vrouw taki, mevrouw, ik heb briba tori. Want de capaciteit je dat makas netje TV borgo ik heb bribi, want de ten wan olo. De maita in wan olo. Wan olo, dus ik heb bribi. Dus mi leg aan mevrouw a tori uit en dat mi leg u uit. No. Ja, brawi cash. Bijina nga tori fasan data si fongon ube taken ba mo chare ko mora kriboy chare ko moro krim luku masra gamba e baranga salo biwang bufuru ushi maskrif artikel gokong ini so di president takisi for 150 gi alasrana man agir stak yo na bigi problem ina kontre amang creëer alla politieke partij, voorzitter of any karkong economisch, alla mantro ini so econom ina Israna Masragambo. So ma yerem no koti mofo, want a waf de man a landbouw econoom of na fade man kara man. Da man dat mi abwan odoje, and that day in Engels. Da wo potengi amanto. If you can stand the heat, don't stay in the kitchen. Want dama be de na kukuru. En na masara chanbe bora patu. Da kukrube benautu jama da. Da lowe. Apalowe. Da tide na day. Nowadays. Da joko bekritiseer asi voor $150. Maar je bent daar en haar toe toch. Zij zit die. Zij doe. Oké, belangrijk Tori. Brasa lobiwang. Daarom weet ik ook toe vanuit dat programma ja. Zo loma ook konto leg je uit dat was 750 is gekoppeld aan een soort van jogo. Laat mij u duidelijk zeggen, Brasa. De regering teken verantwoord toe voor zorg ervoor dat de kondre financieel herstel. Ja. En daar is een kwestie van vertrouwen. Dat moet u nooit vergeten. Poten niet bakaide. Want de investeerder komt niet naar Suriname als uw klimaat niet gezond, financieel niet gezond is. Laat dat duidelijk zijn. President Rocco Gomita sanate. En die asa dat city, dat FID komt. Want de FID no komt toe if a klimaat no bede gezond. Vooral in de financiële sector. Dat is zo. Want loco, sademan set dape, dat want aki, a heer tori disi e pijin fanafak chimang kalok tu komite pijiwan want no if ya wan ID karta ikanga bank Klopt. En die bank hier, Masraga. alla bank Alla Srana bank. dego opo wan rekening
Fosa no be de mogelijk. A regering is meke mogelijk. Dat want taki. De wet tak over a $750. Dat want taki. Wan president pam go. Precies. Ano inu a rei yogot nap teken. Isap fos. Yere. Me bijna mo kotimo voor Masragambo. Chago. Maar volgens mij vergeten dat je $1 zijn bespaar en net voor 2020 die verkiezingen bekom. Ja. Ino bij man teken. Voor pa je euro, voor pa je lenen, voor je wagi, voor pa je lenen, voor je grond, voor je studie. De chief is aan naar buitenland. Ino bij man paying. Maar goed, Masracha zet een ID-kaart, sanitek naar een ID, je kan oppo je bankrekening. En dat wil zeggen, een financial inclusion. Ja, Thomas Ragamo. Een financial inclusion oppo. Laat mij zeggen, een poempie door oppo. Dat no you can do sak na nga bangi. Maar moro mooi wan inator disi. Je tron aandeelhouder voor staatsolie. Precies. Dus als 750 DHC, dat want taki je jepi voor zorgen dat je aandeel daarbij en je 7% rente à la jari. Dus dat want taki, if de sargeren die ze doen, na uku eji, figo uku, de serve bepaald, if je wani teke walisi, de klari. Maar daarom ook toe Masragambo. Me probeer voor broken na mi fascina chimonigyu. Ja, want de jongen, wat die minokoti mofo, no tantina. Ja. E aksimitaka ablusenda dape nanga mareike en dat de dat ne verstaan a pistool. Dan mo leg maar rekenen nu na Lucenda Wampchiso. Hou één ding vast. Vooral de jongen, hou één ding vast. Er komt een $750 voor niet-Surinamer. Dat wil zeggen dat u straks automatisch op een of andere manier, de wetten moeten nog komen en worden in place gemaakt, dan heb je straks een $, rekening. Juist. Want money dat audit dape parkeer. Ja. Ja toch? Dat want taki, you hebt toegang tot a finance voor a kondre. En dat je kiest want rente voor 7% à la jari. Dat wil zeggen, if alasra na man kisi, dat me go vanuit 600.000 Surinamers. Ja. No. Ja. Keer was 750, dan praten we dicht bij de 450 miljoen Amerikaanse dollar die één keer zo in de economie komt. Bam! Juist. Weet je wat dat wil zeggen, Bradangasa? Dus En dat... vooral naar de jongen. Mensen gaan nu komen zeggen, en dat bedoel ik, en die partij die ziet dat mantron van smenti man, de mantron econoom, voor dit de mantron econoom, want nu noem volgens mij alles rana man, tro econoom nu. Voor sorry dat ik als president doe anoboom. Wel, laat me u één ding zeggen. Guyana heeft, ik neem een voorbeeld van Guyana. Guyana heeft $500 aan Gideman burger. Fifi barki wali si teke gos katre go dringi jogo. Wel, sranang en a president is ne denki so. Wanneer je zo moro mooi wan fatori, die gaya na ji, dat president leren les. Dat leren les. Dat internationaal wan mi volging. Internationaal en a de tap nieuwsu internationaal. Dat de man taki a regering die si onder Masar Santoki doe as an trafasi e leer afvolk budget. Budgetter. Voor investeer, je verstand de toewoord dat die budgetteren en investeren. Je kan in elkaar een mentaliteit, in elkaar een regering dadelijk zou leren voor scattermoney, voor je pakket. Daarmee bereik je niks, Bradangasa. Vooral de jongen, daarmee zal je niks bereiken. U wil morgen een stukje perceel hebben. U wil morgen een huis boven uw hoofd hebben. Morgen wilt u een mooie auto rijden. Morgen wilt u de beste opleiding hebben. En daarvoor moet u kunnen sparen. Daarvoor moet u ervoor zorgen dat jongen alanti is zit basis. En dat naast een regering in doen om als ragam. Soma jere ja so attractie fatin sensi na DC. Demandes do onder bom na de telefoon RD of je data poep onder snees balkon. Ine do not te day opo. Yo chis tu, ma chis di yo chisi, terwijl de man de ga woroko. Dan de man eshi amoni dat ileki mespar American dollar. Isabi. Ma yo wango tek du fiu, figo tek wa yansi,
Take one kans, de scattering, de na not Daarna noti, wat heb je gedaan? Dat want dat ine domina economie van kondere. Dat ine vierlijk wan sernaman. En amoni disi mi wan te junu mi sabon pistembe gas korole na de school. Dat te brekten de got napu. Dat a veld. Dat een beetje eetzaal de. Dem go opoi vinger. Frater, da frater kari de ka kote kwa pretigna. Ano samono prati. No. Amonin, daarom mek je in man kan hebben rekening na bani a mogelijkheid dat money is stort dape. Isabi en dat stort je liever rustig meka gro meka mekipching. Dus im shamoni disi I abwan ka fouru anga wan uma fouru. De no chira uma fouru de lega exi. Well no. Dat die no do Want Tamara a exi kan seri me kwap chi so to Thomas Ragambo. lip fa seri. Ta existar amma fouro boroko Da moro precies. En de man is wat kira a uma foru direct. da ka foure wakasu Well no, that next you know do talk barangasa. bueno Well, if we go moro fara, laat mij ook van hieruit een paar dingen naar voren halen. En als aan die zie anotak na wamang sa do anywasan da amai waka konko leg je uit. Het zijn cijfers internationale organisaties die monitor srananunute. En door hard werken, Masra Gambo, laat dat ook duidelijk zijn. Door hard werken, intensief ook, en heel regering compleet. Want economisch hebben de negatief 16%. ja In 2020. Maar de mannen bij mijn pairo commande, man, lowe, heel regering, liep regering, die regering overdracht. En vandaag de dag staan wij. nee point of correct Sta de man. de man wel die regering Sa de man. regering de man beja president Oh, de man bega president. de man beja Saka fasi de man do. de man beja president is tak yere no we beji tani luko no kandi kanga de bani go takanga de man de no wan le no moro want we say one betalers I verstaan Met takken de man long. oh Maar goed. de man go accept hora sa ng beji Chison net. Ja? ja dat de president is tak me santoki eteur van me straal vertrouwen uit En aan mijn straal leiderschap. zo dus dat man go waardoor toen voor samen 3 aan Ja. de president dat de man be kapai ambtenaar de man be kapai de vaste lasten van kondere aan de sandati Ja. meneer is een primeur en daarom mek ik de Lisa Sanifu aan min 16% dus dat want taki in oké verdient 1000 kolu de want je 1500 kolu uit als aan dat nog kan Aan Oroko to. Aan Oroko. Oroko. Je potis ref in paiman. En zo branga salobiwan. Wa economie voor negatief 16%. Tide na day staan we positief 3%. Weet u eigenlijk wat dat wil zeggen? Dat we een huishouding city voor a kondre. en dat na internationale norm Precies. Oké. En if dat no sari branga salobiwan, Suriname was op het punt en letterlijk afvadon zo. Vos 25 mei 2020. De man taking Suriname stond op default positie. Dat we tak strana no mapai in import moro. Strana no mapai in importen voor dressie, voor levensmiddelen. Laat staan wap chiso luxe. Ino be mapai in lek strana moro. En peu de tide Masra Gambo. Tide ati maluku manana sasa bayo kromo. Tapa leeftijd samabi. Dami abif me meke mi eter. Takube fadong. Yere jaso desma de los kuku de sabi. De los exi kuku. Im sab doeng. If ino sab losen da akuke fadong. Dat wat ik brokel. Brokel af. Pis-pisi, ja. Pis-pisi. Dat de bijis mata ka akuke fadong. Ma padisi maser santoki. Da losa exi kuku na van de bloemen. 100, ik kan jammer je verpak. Net, nog bij mij poten netjes in verpakking je alsjeblieft. Is dat beter? Eindproduct direct we make you. Une kan afsani broko panwecha. No, eindproduct verpak netjes Dus je. ja, met dat ete wan lazy. Une arrekere dis ne pramisan zomaar. Wana ne dat de wan arrekere chari. Maar dat wan taki arrekere dis taki
taki man faraga ne wai na du man faraga e wai. En te de man pramis wan san dat de doen. Daarom ook toe Thomas Ragambo. Begrotingstekort op bij Abi 19%. En nu no te 4% ucharkon. Dat want taki udu huiswerk. Na du man faraga e wai. Na du man faraga ya. Dus brananga sa no mek man ko tegi u babau. Ja to was raga. No mek de man ko tegi babau sa ni jaso. En no te in een centrale bank we bouw op no te go met 1,5 miljard. Met de importdekking van 7 maanden. Laat dat duidelijk zijn. PDNDP lowe. Massa bij de regering lowe. Niet eens 3 weken importdekking no bede. Dus if we sambe sa in strana brananga sa Masragambo. Da in dan de dobo klaar in een film. Ik begrijp wansani dat de regering die stek abara. De hebben aba een wereldcrisis atori voor COVID bede. Na Oekraïne befit. Oekraïne fet. Ja. En dan uba probleem. Maar regering die stak hier no. Aan kukuru faya. We woroko en we losa exikuku. En de losa exikuku en a exikuku no fadom. Terwijl die batraman die vindt disi a landbouw-econoom. Je verstaan, vindt disi, vindt dat die. Maar ja, meneer, neem den kwalijk. Want na verkiezingen kon dus de man met propaganda. Dus in feite, a propaganda, sa de man en meki. De man luku de boonsan sang a regering die zij doet. Dat de man suku elenbo yun okorobara fufkan takwan sani. Want de no abnotif die de volk. Precies dat me want tegen Masragamba. De man die si na soso wansan de man sabi. Voor broka regering, negatief bespreken regering. Alsof dat de man no do niks. Maar taking so langa a verkiezing die no doro. Im hoor rekenen bara sabi da financieel positie voor Sranang. Failliet. Centrale bank. Aardappel bij failliet. No een bedrijf sabi de karko van Grasal Kogo met weet ik veel allemaal klari. Ja. Huh? En no. En wacht masraka mine koti mafo. De bovoru mai vergiti de man guastrati tu fu meka man gua oso. Ja. Irika na so we guastrati no. Na so we guastrati da ino sabi. Mijn mensen brengen salobiwa. Van hieruit lijkt Johan Mottaking. Er is heel hard gewerkt om de economie voor potent op spoor. En als een city. Zorg ervoor dat nu Suriname een overstap zou moeten maken in een productiesector. Laat het niet weggaan door middel van een verkeerde besluit dadelijk. Dus dat want taki voor de atrafase zeker. De regering die ju lek bevolking. Een voorsprong voor $750 dat je doet mee naar economie van Kondri. Sap zo'n takasan dati. Precies. Dat want taki ik kan nakatapi borsu elek van beta kanga yari sami abi. Dat mi kom meke mee ete. Halleluja. Dat mi breiti. Want nou wijs besluit. Want a wet, a grondwet et taki. In een borgo van Kondre die si op recht op een deel in sande in een grond. Even watera, even bokshi. Of na udu. Of na udu. Karko. Op recht dat tapu. En het is wat er zijn ook al. Het is wat er recht toe. Jim Tori, sami missie masrakam. Jere jang. Mino sap vader maar werk dat uit. Maar bakhuisstory gewoon Chinalco, de man teken ik ba. No me grap. En een voordeel sam hier de man teken. Dat want ik a bevolking van gebied dat. De vos moest vinden worden dat. Oh, dat wat ik wat tra lecturalco toch? Ja. Dat wat tra bedrijf ik Chinalco no. Dat man liever kritiek dan disi dan dat. Maar jong suralco bwe en sana sani uitverkoop bij Oriara. Tida mano de amade tersile min afkare neng manamanda tante Jenny en consorten besenego onderhandelen met suralco. Isabi toch dat suralco bwe li boa bakangwa abakaras. Wel, en daarom wie is zorgelijk regering no dat we Chinalco dan kom. Dat Chinalco we kon dus daar herbakhuis dat want taki. Ja. A treino rijbaka. Serieus, pas dat mi magwa. Train goes down to dadelijk. A treino rijbaka ala de sandati o seti en dat want taki.
Não soort west sanyara. Want je hebt west dat kolode. Ja. Je hebt trasi west. Dus dat wat Zuidwest. Apura, Konikeri, zo, Aherblok, dat nou industrieterrein dadelijk. Baka want toe jari. Na industrietor heb ze dat. Dus a voorbereide sa regeren die ze city. De bedoelt dat de magia aanzet dat hier no godoro. Moro e doro. Precies. En ik, brada sa jongen, hou rekening dat stranan de iwan traino fugo a revolutie in a productie no. Wat point of correction. Wat soort revolutie hebben bedoel. Luku, no thing, u de on track. Dat is sinal ko kon. Jere ja, ano go revolutie toch? Oh nee, dat me verstaan. We bedoel a eindproduct om go produceer Thomas Ragambo no. If sinal ko kon, moet je een simpel voorbeeld. If sinal ko kon, dat we toen zijn alleen aarde, toch? Dat we go like eindproduct voor met patu to pan waggy body de wandati. En if a olie kon en if staat olie op genoeg money, dat we go teleka verwerking. Dat los van olie, like diesel, gasoline, asfalt. Maar dat kogo in een best is voor met plastic materiaal tot één product. Dus, jere, kono zoeken zo fara het maar spewe go na een pisi stabiliteit isabito. Dat een taki, tante jeni betaki stabiliteit in omanyame. We jere stabiliteit kan nyamen. We taking stabiliteit je yang. Omdat hij zorgt dat ilibi het dat wordt regelmaat. Ilibi nede dat hij die dat dinsdag die de pakket operati. Nee. De man dat aba mentaliteit Thomas Ragambo. Binnenkoti economie downgrade. Dat na de man mentaliteit. Na so de man dat denki. A economie moest broko. Wa handje volgens maar voor de man dat no man moest bij helikopter. Ja. De man charterplane. Ja. De man tek bigi busi hectare. Lek onder minister tot de man lowe. De soort san dat de man wasabi no. Kom hier een territorie. Gim tori mas. We wake up even mama bif takasandis. Ja. Omdat we man taki. In 10 jaar ten de minister die bij dat openbare werker. Ja. Isabito. Ja. De man doen not na water overlast. De minister die se chiren sirefi en meki. Maar ja, wa mama bij de minister OW. Maar er paar meser dat verkiezingscampagne dat maar bij beloven volk desma weg naar zee. Ja. Taka deke meki. Terwijl tijdens Venetiaan regering PVAP bij daar in het toe. Isabito. Dat money be allokeerbaar via EU. Dat money be allokeerbaar. De man pore jago jiwan trabe stemmen tidena dei. Dat de man kon make foto. Dat godere sumu disa. Maar mogi wansan ook toe. Precies, mogi wansan toe masraga ma asan denono te tap tafrak batak amoni regering en beetje horen vrijbaar safsafri. Voor start toch een bescherming voor dan. Want tapa kop 26 a monisa wa feni voor a zuurstof. En dat e kongi a dam. En if alles zou wakabul 25 wa feni, mina sa om een miljoen a de exact. En dat na voor bescherm a dam. Dus daarbij je si berdanga salobi wang. Ano president de frigo na wa kop 26 voor mooi. Na so tu amachar kong voor mek a dam. Dat na sani. We jere ja so tu na karaktif goron tapu. If je borwan nya na sotu, want we ben nya lo la fa nya no be absoluut. Sotu, maar regering disi, a president disi, ego suka sotu chakom. Isabito, sout muskata pa tafra, fika vier karakter. En sa aitak ook toe, want wala malatay bere mi tu, alasma. Teras mij si mi ay masargambo ye lafu. Mama wasan if teji def misere fi persoonlijk, altijd mi lob modo. Altijd me weer me mooi korosi. Ano die regering die skong, mek me weer mooi korosi. Altijd me weer mooi korosi. Omdat desma die kwetje me na mooi korosi sma. Je verstaan en me leren vden. Voor zorgen dat ik lek young boy, dan me sap dat in woroko. Die woroko, die kan ga kleermaker. Die go make korosi, die go bij su. Je verstaan. En sami wan lek u uit. U horispang, je verstaan toch. Wanda, wat ik wat bereik, archiwa poco.
Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Sing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Right there this morning, smile with the rising sun. Three little birds, and it's by my doorstep, singing sweet song, and the melody pure and true, saying, this is my message to you. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Right there this morning, smile with the rising sun. Three little birds by my doorstep, singing sweet song, and the melody pure and true, saying, this is my message to you. Singing, don't worry about a thing, worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Right there this morning, smile with the rising sun. Three little birds, and it's by my doorstep, singing sweet love song, and the melody pure and true, saying, this is my message to you. Singing, don't worry about a thing, worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Alright. Singing, don't worry about a thing, worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Alright. Singing, don't worry about a thing, worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Alright. Singing, don't worry about a thing, worry about a thing, every little thing gonna be alright. Alright. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Alright. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Alright. Singing, don't worry about a thing. Oh, no. Every little thing is gonna be alright. Alright. Don't worry about a thing. Worry about a thing. Gambo, wama miliso asalatiere, mam ne begrijpen san. De matak sapakara no kan de kleermaker, dan langa disa no abi uniform. Sana sanda eigenlijk. Yere jaso. Asan san de mantaki. Sapakara nanga lagadisa na famiri. Oh, oké, ja. Dat wantaki. Mangai no kan de famiri. Dan kayo so da ya watera. Den no ma fenip chu watera fitri. Oh, na so dat want taki even begrijpen boom. Lek fa a grondstoffen voor a kondre. Ja. Na voor a srana people. Ja. Dat want tak.
a regeringsdon dat voor me huiswerk, dat Ja. wat ik ook die alles man. Was aan niet ik vind niet toch? Dus dat de mij bedoel. Dat de mij bedoel. Ik begreep. Maar mijn grandpa betake travasi. Mm. Mijn grandpa taki lagadisa. En nog een gas smet man also. Dat orisiri man chereng. Want die sam na smet mo so tama naka afaya isir tapa ambesi. Chipis isere fado dise sakoti. Ja. Dat de lagadisa godataki. Orisiri. Me sukupchi orisiri. Dat smet met een tak lukuda. Look at that pichi. Je verstaan. Dus saptaki, wansan saptaki, a regeren disi, taki, unokan set atori, da alaman na meme korosi, da you tansondro uniform, da you ventu, you man geniet mee en voldoe mee na a economie. En serna na fos kondere do dweng, na ome kondere dweng kaba, fu sorgu tak a bevolking e doe mee. Anote de mai bari dat de miljonairen wang ook participeer meki. Nana sasa bayo kromo lucen dat iwan wala malakam e dingen mee. Dat want ik de money grow. Daarom Branasa, ik zeg het en ik zal het altijd zeggen. Want los maar, ook kon leg je uit dadelijk naar je osso, naar je mofodoro. Hoe beter zij het hebben gedaan voor u. Maar ze gaan u niet komen zeggen dat ze een schuld van 4 miljard achter hebben gelaten. Nee, Ze gaan u nu komen zeggen dat ze die importen niet meer konden betalen. Ze gaan u nu komen zeggen dat ze de salarissen niet meer konden betalen. Baka 25 mei 2020. De man ook tegen de sandati. Maar de man leg je wel uit dat jongen, als $750 zijn vinnie, niks is. Ze gaan nu komen zeggen dat jongen, kredietwaardigheid voor Srana Oppo, voor SD met triple Sino, beter is. Gaan ze je ook niet komen zeggen. Nee, Ze gaan je ook niet komen zeggen, Masra Gambo, dat die grondconversie voor aan ieder is om zekerheid te bieden aan een Surinamer. Gaan ze je ook niet komen zeggen. Ze gaan u ook niet komen zeggen dat vandaag de dag heel veel parastatale bedrijven redelijk financieel uit de rode cijfers komen. Gaan ze u ook niet zeggen. Maar ze hebben wel ook een tegen dat jongen aan regeren en doen en boom. Aan de kleur en boom. Jere jaso. De man de kotegi de sandati. Dat de man bora bakadoro. Dat de go sukuf deng. Dat de feni. Dat de ko leg you uit. Want je no mag saba passi. Voor miti. Figo miti pa uku de fi teka uku. Dat do leri trasani fu ori don fi jen karakti fa kai boro no muga bakadoro ge teki. Je verstaan. Dat na de mandati. De mati is a fobeka de mandati. Meneer en mevrouw laagwater. Na laagwater. Helemaal lagi niveau. Niveau. Nou, app frutori no more lagi dan dat. De matap toko banyi de mai tayo. Dus archi manu kumana na sasa bayo kormo sami wale ko ay. Dus nos dong eluku mek mang esen TikTok gi isabi wan TikTok na wan modo na lekfa ti bay wan MP. Iweren te wan pisi ano demora moda fi pure toroe. Ano demoro maar economia in wan kondere. Wan taki stabiliteit de jupching, de jugrampching. Na dati a regering dis esteri fana. Tamara te a regering disi uno sabi na masarga de bepaalde dati. Bepaalde man nosa demoro dat toch ik aan tagi den taki. Tak jere no demandis do the best voor zorgen dat de economie va onder kon. Maar is den die poreng, dan mi wan beji den dati. Taku kong do gata pu de podium pewe go pewe verkondig de leningen de sanfunu do go teja volk de waarheid. Dan ben je waarachtig. Ga in die donkere kamer. Stel jezelf voor de gewetensvragen. Dat je eerlijk naar mij serefi. En als je nou eerlijk naar mij serefi, wie zie beetje pardon. Gado saptaki no de eerlijk naar mij serefi. Netjes pardon. En zo, Branasa Lobiwang, lek van Masara Gambo Taki, ze gaan nu eerlijk niet komen zeggen. En geloof het van mij ook.
Lek na net van mi charde voorbeeld kafesi. De man no kom. Zeg, de man tandkleuren en de man tandhorden man voet bij stuk. Omdat ze maar één belang hebben. Om u straks weer een pakket te geven en dat u afhankelijk bent van hun. Meer is het niet, Masra Gambo. Maar na dat na tori. En daarom ik met taki. If you met dat taken en na sami ma altijd tegen me. Taki ere, mati. Maar jum sap taki, if you mati kor you, if flow, maar if you kor you serve, you or you serve as potu, you dede. En daarom ik des ma beleri taki, mati na fu starati. Mata no fu oso, mati na fu starati, oso de seti de budgeteer, de set you libi, je volk alleen, pe ik denk dat you, na you gezin, of you serve, kan comfort. Vooral de jongwang, want her toekomst. Ja, wanneer toekomst door visie no, dankzij de regering disi. Maar met beetje de man, die pora sani, tani, hoe op een kans eten, hoe komt op een podium door contact eerlijk door tijd des man dat keren no, hoe ben man bij ambtenaar moro, hoe ben man bij SZF moro, hoe ben man doa losan moro, die verstaan hoe mek bij man, maar we beetje pardon. Dat dem kotaki. If de abba durfiteit met dag de uit, met de kat op een podium dat de kotaki. De alamala, met de kat op een podium dat de kotaki. Sade doe, je verstaan, dan mitak, dat zijn jullie waarachtige politici. Maar voor no man doe dat die, dan gaan we zien. Want wat tachi man faraga. A regering is na doe man faraga wai. En die want doe man faraga wai, dat want taki figuurlijk jara. Ja, Masra. Dat je zorgt dat je toesjani na grond. Paranwansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De snap ik gewoon jaja sardan man van jaja sardan uma. Dat doe man faragay waya yoso. Doe man faragay waya ay birti. Doe man faragay waya ni kondere. En mine na mazak derne ti gambo. Maar Salobiwang, voordat we sluit af, ik wil ook naar de jongen, vooral als de ADEC noemen. Komende periode, meer dat een nieuwe opleiding eco petrochemie, dat ADEC faculteit. Dat want dat jong een regering en rokogomiti. Wacht, petrochemie, sana. Dat want dat die olie nou een chemisch product, die Ja. moest op speciaal kennis voor ontwikkelen als aan dat geboren. Dus dat want dat ADEC, a universiteit. Ja. En je stimuleert de student voor studeren naar rechten comité oil en gas. Dus une blij, like regering is dong en wacht niet dat nou we bijeen met huiswerk. Naten abikba, olie en gas. En de studenten die gaan gomorren varen, die gaan specialiseren in petrochemie. En dan dadelijk ready, nanga de maf uno. Maar wacht. Voordat die denk je Masra Gambo. Na 2028 goed door. Zo maar jere ja, dus dat want dat de man ook doa olitori. Dat de man afgo spot sollicitatie in Amerika of Holland of Duitsland. De man pot sollicitatie. Jasa serna. De bedoeling is dat na de strana mamus go roko da petu da. Mooi zo. Zoveel als mogelijk ook. Dat natori. En berangsa Masra Gambo misschien tijd doorokba. Van jasa uit me baruang grantangi. Wan sweet day if you look at programma mante neti of bakana maakt niet uit. En mi wan tegi alas ranaman cohorts ranan kring want dat na meest belangrijk. Misschien nog steeds maar etrowe doti. Ay hat mi lex ranaman, maar ik zal het elke keer oproepen voor zorgen voor no bong doti. If you dina wagi i yawa sani yawa visse patat i yawa meki yawa KFC no bong kita pastrati. Tek wan plastic ina wagi potina wagi tidoro oso. Potina vuilnissen. En dit is na Masra Fikash 2.0. Mi baru ang karante. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven
know you don't